Als je Alzheimer hebt, kan je soms verdwalen in je eigen hoofd. Dat komt doordat verschillende hersengebieden door degeneratie geen contact meer met elkaar maken. Dr. Smulders doet onderzoek naar de ziekte van Alzheimer. En dat is belangrijk, want alleen al in Nederland zijn er 250.000 Alzheimer-patiënten. Maar zijn onderzoek is complex en duur. Hij zou dus best wat hulp kunnen gebruiken. Van KPMG bijvoorbeeld. Want daar weten ze als geen ander hoe je patronen kan herkennen in enorme datasets. Die kennis van big data zou Dr. Smulders kunnen helpen om al vroeg het ontstaan en verloop van Alzheimer te voorspellen. En bij Aegon werken IT-specialisten die het onderzoek een stuk efficiënter kunnen maken met hun kennis van werkprocessen en slimme software. Zo ligt er bij ieder bedrijf wel wat kennis die het onderzoek van Dr. Smulders verder zou helpen. Maar de meeste van die kennis bereikt hem nooit, omdat de verschillende gebieden maar weinig contact met elkaar hebben. Net als in de hersenen van iemand met Alzheimer eigenlijk. Je zou dus kunnen zeggen dat het onderzoek van Dr. Smulders zelf een soort Alzheimer heeft. Team De Brug wil ook deze vorm van Alzheimer aanpakken. Door een brug te slaan tussen het bedrijfsleven en de medische wereld. Want in het onderzoek naar Alzheimer kan het delen van kennis waardevoller zijn dan het geven van geld. Team De Brug. Voor een wereld zonder Alzheimer. KPMG en Aegon delen hun kennis al. Wie volgt?